Waarom is RTV Oranje zo belangrijk voor mij? Ja, natuurlijk, je bent beginnend artiest, beginnend talent. En RTV Oranje is natuurlijk wel dé zender die jou probeert groter te maken. En helemaal met deze actie, het zou geweldig zijn als het hun dat gaat lukken natuurlijk. Ik vind alle programma's die ze nu uitzenden, vind ik gewoon geweldig. Clipperraad is heel mooi. De top 30 geloof ik, als ik het goed heb. Ja, dat is gewoon, zijn geweldige, één voor één, stuk voor stuk, allemaal geweldige programma's. Wat is het geheim van het Nederlandse lied? Ik denk dat het het volk raakt. Op het moment worden er heel veel nummers, eigen nummers, dus zelf geschreven. Dat is natuurlijk geweldig. Ik moet eerlijk bekennen, de nummers die ik zing zijn op het moment nog covers. Volgende maand ga ik mijn eigen cd inzingen. En als alles goed gaat, komt die rond de zomer uit. Helaas geen eigen geschreven nummers, maar wel hele mooie nummers. Wie is mijn grote voorbeeld? Dat is en blijft André. André Hazes is een van mijn grootste voorbeelden. En er zijn nog meer. Maar ja, André is de grootste. Gewoon zijn nummers. Om dat ook over te brengen, door mij dus, aan het Nederlandstalige volk. Aan het Nederlandse volk. Ik bedoel, hij heeft gewoon hele geweldige nummers gemaakt. En ik weet dat zijn nummers jaren blijven draaien op de Nederlandse radiozenders, maar ook op tv natuurlijk. En ik hoop dat in het loop der toekomst ook te doen met mijn nummers.